Fijn dat je weer kijkt naar de zomertourquiz van Omroep Zeeland. We zijn vandaag in Middelburg op de markt. En het is ook markt. We staan naast het stadhuis. En naast mij staat Daan. Daan, waar kom jij vandaan? Ik kom uit Amersfoort. Amersfoort. En jij doet een dagje Middelburg of ben je hier op vakantie? We zijn op vakantie in Vrouwenpolder. En we zijn vandaag met de elektrische bakfiets naar hier gekomen. Oh, dat is goed te doen, toch? Ja, zeker. Ja. Wind mee? Nou, we hebben elektrisch, dus dat maakt allemaal niet uit. Daar voelen we helemaal niks van. Nee. En sta je op de camping of zit je in een huisje? We zitten in een hotel, pal aan het strand. Dus dat is echt fantastisch. Dus dat, ja. En dan het dagje Middelburg, je hebt die bakfiets wel gewoon geparkeerd. Die hebben we heel netjes geparkeerd. Dat was nu niet zo handig, denk Nee, ik. niet hè? we hebben hem niet op de markt gezet, een beetje aan de rand van het centrum. En we zijn lekker naar hier toe gewandeld. Net de mooiste boekhandel van Nederland bekeken. Ja. En ja, lekker over de markt en de stad een beetje bekijken. En wat doe je in het dagelijks leven? Ik ben docent maatschappijleer. Oh, dus jij hebt nu een hele lange vakantie. Ik heb een hele lange vakantie, ja. Aha, maatschappijleer. Wat is dan een thema? Politiek, rechtsstaat, dus dat soort dingen. En culturen hebben we het ook over. En aan welke leeftijd? Nou ja, ze zijn meestal een beetje tussen de 14 en de 18. Ik heb allemaal 4e klasse middelbare school. Dus Geen stress? Nee, over het algemeen niet. Nee. Oké. We gaan het spel spelen. Jij krijgt zo meteen 20 seconden voor ons memory spel. Kun je goed de plaatjes inprenten. Het zijn natuurlijk telkens 2 dezelfde. Daarna draaien we de bordjes om. En dan is het aan jou de taak om de goede paren bij elkaar te zoeken. Heb je een fout, dan gaan er 5 punten af. Heb je het goed, dan krijg je er 10 punten bij. Kijk. En dan krijg je een vraag over Zeeland. En als je die goed hebt, dan krijg je er 40 punten bij. Dus dat telt lekker door. Ik ben benieuwd of ik het nog kan. Ja, hoe is het met je kennis van Zeeland? Ik denk vrij matig. Vrij matig. Ja. Nou, dat gaan we zien. Als je dan in elk geval maar goed het memory-spel speelt, dan kun je misschien op die manier nog heel veel punten binnenhalen. Hè? Kijk, dat wordt nog een uitdaging. Oké, nou, heel veel succes. Ja, bedankt. Nou, je ziet de categorieën. De wereldbol staat voor aardrijkskunde. Het kanon voor geschiedenis. De Zeeuwse vlag. Michiel de Ruiter. De Zeeuwse kust. Letters. De mosselpan voor culinair. Ja, het gaat razendsnel. Zo, hè? dat is zo voorbij, ja. Ik ga je niet te veel afleiden. Jij mag 2 bordjes om gaan draaien. 4 en 10. 4 en 10. Dat is inderdaad goed. 2 dansende mensen. Waar vindt Festival de Ballade plaats? Is dat A, in Vlissingen, B, in Goes of C, in Terneuzen? Ik denk Vlissingen. En waarom denk je dat? Ja, dat is in ieder geval aan zee. Ja. En kijk eens wat een instinker het is. Kijk, ongekend. Terneuzen, daar denkt bijna niemand aan. Je hebt wel 10 punten in elk geval voor de bordjes. Dus we toch wel gaan lekker. snel verder met de volgende. 5 en 11. 5 en 11. Dat is de Zeeuwse kust. Welke vogelsoort is een typische bewoner van de Zeeuwse polders? Is dat de mus, of de duif, of de grutto? Ik denk de grutto. Ja, Dijnkamppolders wilde ik al zeggen, maar dat was niet nodig. Inderdaad. in één keer goed, 40 hè? punten erbij. Dat gaat lekker. En een groot gat Ja, in de bordjes, maar er zijn er nog heel veel over. poeh, nou weet ik het eigenlijk niet zo goed meer. Dan is het gewoon een blinde gok. 1 en 17. De wereldbol Ah. en de dame die aan het surfen is. 6 en 17. Dat is Yes, inderdaad kijk. goed. In welk jaar eindigde een etappe van de Tour de France op Neelsje Jans? Kijk, dat is toch Was wel dat in 1999? Of was dat in 2004? Of was dat in 2015? Poeh, ik denk dat het al wat langer geleden is. Ik denk 2004. Ben je een tourliefhebber? Nee, eigenlijk Nee. helemaal niet. Nee. Nee, het was 2015. Oh, dat is vrij recent Dat is nog nog. niet eens zo heel lang Nee, geleden, precies. inderdaad. Even kijken hoor. Poeh. 1 en 18. 1 en 18. Dat is weer die wereldbol. Oh, kijk, daar hebben we die weer te pakken. 1 en 16. Kijk, de dat gaat er Zeeuwse niet vlag. best. 2 en 16. Nee, dat is Ook de niet. mosselpan. Yes. 3 en 14.
Oh, maar we zien wel een bekende. hè? Ja, even kijken, wat was hem ook alweer? Waar zat hij nou, hè? 3 en 16. Ja, Yes, kijk. 10 punten erbij. Welk dorp in Zeeland is bekend om zijn jaarlijkse visserijdagen? Is dat Ierseke, is dat Bruinisse of is dat Seroskerke? Even kijken hoor. Ik denk Bruinisse. Bruinisse. En dat is inderdaad Yes. goed. Kijk, ik dacht bijna aan Harlingen, daar heb je ook visserijdagen. Ja, maar, nou ja, je hebt hier beetje wel aan de meer andere kant. visserijdagen. Precies, ja. Soms heten ze ietsje anders. Even kijken hoor. 1 en 7. 2 wereldbollen onder elkaar. Nee, Nee, als dat het is kanon. sterk hè. 1 en 13. Dat is Ja, weer die hebben ook Michiel vaak de Ruiter. 13 en 2. lijkt op- 13 en 18. Laten we die eens proberen. Ja, Yes, kijk. Michiel de Ruiter. Welk historisch dorp was ooit een belangrijk handelscentrum? Oké. Was dat Kortgene of Kamperland of Wissekerke? Ik ken ze alle 3 niet. Oh, dus dan wordt het gewoon een wilde gok. Even kijken hoor. Wissenkerken. Alle 3 op Noord-Beveland, dus dat maakt het ook nog moeilijk. Ja, Maar het is wel goed kijk. gegokt. Dat is toch een... 40 punten erbij. ergens zat er iets opgeslagen. Even kijken hoor. 8 en 12. Oh, Hey. 1 en 12. Ja, ik denk dat is een oude bekende, hè? Kijk, Een aardrijkskundevraag. altijd goed. Welke dieren kun je in Zeeland in het wild spotten? Zijn dat kamelen? Of zijn dat flamingo's? Of olifanten? Zo, dat is wel bijzonder. Ik denk de flamingo's lijkt me het meest logisch. Het meest, of het minst raar misschien. Precies, ja, volgens mij ja. zijn er wat plekken. Dat heeft ook te maken met die hele watersnoodwerken volgens mij, Ja, waardoor dat is klopt. gekomen. Ja, Even kijken hoor. 8 en 9. Oh, die kennen we ook. Ja. 2 en 9. inderdaad. Yes. Een culinaire vraag. Welk ingrediënt wordt gebruikt in Zeeuwse bolussen? Kijk. Is dat kaneel? Of is dat chocolade? Of kaas? Kaneel. Dat is heel vastberaden. Ja. Die eet je nu in de vakantie elke ochtend? Nog niet, maar Nog niet? we zijn wel van plan om Zeeuwse bolussen te halen. Ja, Dus dat zeker is, een keer proberen. Hè? ja. Nou, nu moet het makkelijk zijn, toch? Ja, ik weet het niet zo goed meer. Maar de tijd gaat dringen. 7 en 15. Nee, Die net niet. 7 en 8. Ja, yes, 2 kijk. keer het kanon. Wat is de naam van de klok die na de bevrijding terugkeerde naar Kortgene? Was dat Bellamina of Suzanne of Kobi? Suzanne. Wist je het? Of Nee, is gewoon een gevoel. de mooiste naam voor een klok? Ja, mijn moeder heet ook Suzanne, dus Ja. misschien is het ook wel een klok. De tijd is om, dus die Ah, laatste kunnen yes. we niet meer spelen. Maar je hebt wel 265 punten. En dat vind ik voor een niet-Zeeuw echt een heel goede score. Daan, je gaat vast nog wel naar het strand. Zeker, bedankt. Wat Dan leuk. wens ik jou heel veel plezier met Bedankt. deze handdoek. Ja, En ja, dag nou ja, verder. als het zulk weer is, kun je gewoon lekker naar het strand. het is Hè? een feestje inderdaad. Ja, Ja, bedankt. en daar kun je dan met de bakfiets naartoe. Zeker, komt Ja. helemaal goed. Nou, heel Bedankt. veel plezier. Dit was de zomertourquiz van Omroep Zeeland voor vandaag. Graag tot de volgende. En Daan, hoe lang zijn jullie hier al vanaf vanochtend? Vanaf ja, loop van de ochtend. Dus, Oh ja, ja. je hebt heel de dag eigenlijk.